moet er ook aan, ja. We kunnen hier ook wel op. Kan ik het er ook weer hebben? Hey, moet je even terug. Dus we moeten even die kant op gaan. Nee, je ligt allemaal hier over. Bereiken en dan valt hij uit. Robert, als iemand heen kan. Ja, hier een beetje dan. Volgens mij doet de schroef niks meer, of wel? Hij doet niks meer. Hij is net achterin. Ik zit er nog even. Oh jee. Ja, we hebben daar nog wel een touw liggen, dat kunnen we wel meer binnenhalen. We zijn buiten bereik. Zei ik al, ga je Nee. die kant? Nee? Kan toch niet?